Ja. De teenwoordigheid van God is zo groot vandaag hier. Ik weet niet of jullie dit ervaren, maar hier op de podium was, daar was er vol een vloedgolf gewoon van de heerlijkheid van God. Dus ik wil daar niet weg. Ik wil gewoon blijven in God's teenwoordigheid. Wij hebben het zo nodig. Dat wij dichtbij aan God leven. Iedere dag. Ik heb nogal een strijd gehad om deze woord wat ik wil brengen, want ik het zoveel, en een vrouw heeft al veel te zeggen. En nu moet ik het nog inkorten en ik moet het duidelijk maken. En dat was eigenlijk heel moeilijk om te zeggen, Heer, wat moet ik kiezen, wat moet ik inkorten. Maar ik geloof, de Heilige Geest zal het gewoon brengen, dit wat moet gezegd worden vanmorgen. Dat is zoveel wat de mens kan brengen. Maar ik wil vanmorgen met jullie spreken over de nieuwe is gekomen en nu. Wat nu? In het begin van het jaar heb Willy gezegd, de Heer heeft 1 woord aan hem gegeven voor dit jaar. En dat is nieuw. Nu voor iedereen van ons kan het iets anders betekenen. Voor iedereen van ons kan het een andere, misschien anders uitzien. En ik denk dat God met ons op weg wil gaan dit jaar naar de nieuwe, om de nieuwe te ontvangen, in bezit te nemen en daarmee op weg te gaan. Overal waar wij komen, ik heb zoveel mensen al gehoord wat zegt, dit is een nieuwe era. Een nieuwe tijdperk is aangebroken. Recht over de wereld is dit nieuw. Dat is nieuwe dingen. Nieuwe dingen op komst, maar ook nieuwe dingen bezig om te gebeuren. Maar de vraag is, want dan zie jij zo'n vraagteken in allemaal zijn ogen. Oké, wat houdt dit nou in? Want ik zie dat niet, ik voel dat niet, ik snap daar niks van. En dat was voor mij zo bemoedigend toen wij in Italië bij de conferentie van UGLAU, die internationale conferentie was, had de CEO van UGLAU, Nancy McDaniels, heeft zij ook die vraag aan God gesteld. En gezegd, Heer, jij zegt het is nieuw. Alles gaat nieuw zijn. En de latere gaan groter zijn dan de eerste. En als iets nieuw is, dan heb je het nog nooit gezien of meegemaakt. Dus de opwekking gaat anders uitzien. De opwekking gaat groter zijn. We hebben nog nooit zoiets gezien, nog nooit zoiets meegemaakt. Hoe doe je? Groot vraagteken. En zij is naar God toe gegaan. En ik ga in mijn eigen woorden proberen dit wat in mijn geest aanspraak vond, wil ik vandaag met jullie delen, wat ik geloof, dit is ook voor ons van toepassen. En zij vroeg aan God, maar hoe moeten wij met de nieuwe omgaan? Hoe lijkt het? Hoe werkt het? En de Heer neemt maar terug naar de Israëlieten. Waar hulle in de woestijn van Egypte uitgeleid wordt, door de woestijn naar het beloofde land. Het is op weg naar de beloofde land. Naar het land van melk en honing. Overvloed. Maar hulle moest hierdie weg gaan door de woestijn. En dan moest hulle op een punt de Jordaan oversteken. Om de beloofde land binnen te gaan. Mozes was jaren op voorhand voorbereid. Het God heeft voorbereid om deze grote volk door de woestijn te nemen naar het beloofde land. Ongelukkig, door ongehoorzaamheid, heeft Mozes het beloofde land niet binnengegaan. Maar Joshua en Caleb, Willy's lievelingsheld, heeft wel de beloofde land ingegaan en grondgebied gaan innemen. Zoals wat God het beloofd had. En ik heb zo uit nieuwsgierigheid gewoon gisteren even gaan kijken
Maar Israel, hulle het nie al wat God beloof het, behoort nie op dit moment aan Israel. Heel hartseer, want God het hulle meer beloof. Maar God het 'n belofte gedaan, maar nu kom hulle hier voor die Jordaanrivier, en Moses sê maar die 12 verspieders, hy stuur eers 12 verspieders uit en sê, gaan kyk effe, hoe lyk het daar? En hulle gaan kyk en wij kennen het verhaal, 10 kom met 'n slegte rapport. Hè? So, ja, dat is reuze, man, dat is moeilijk. En 2 zegt, nee, wij kan het in besit nemen. En hulle luister naar de 10. En hulle moes 40 jaar in de woestijn blijven. En eers 'n hele generatie moes sterven. Voor hulle naar de beloofde land kon gaan. 'n nieuwe generatie. Want hulle denkwijze moest veranderen. Daar moest 'n ommekeer kom in hulle denkwijze. Als jij de beloofde land wil innemen, moet daar 'n paar dingen gebeuren. Heel eerst moet jy die stap zetten. Moet jy dit gaan doen. Gaan oor de rivier gaan. En jy moet daar in dat land is reuze. Dit gaan nie in jou skoot vallen, wat God beloofd het. Jy moet het gaan pakken. Jy moet het in besit gaan nemen. Jy moet op weg gaan. Jy moet die stappen zetten. En terwijl jij die stappen zetten, zal God jou leiden. Terwijl jij die stap zetten, zal God jou de weg tonen. Wat is de volgende? Wat is de volgende? Want jij is afhankelijk van hem. Jouw ogen moet gericht zijn op hem in de beloofde land. Het is niet meer in de woestijn. Onthoud, toen in de woestijn was, iedere dag breakfast voor de deur. Manna. Water uit de rots. Kleren verslijt niet. Alles was eigenlijk voor hen gedaan. Die moest maar gewoon, ja, de tent opslaan, een beetje verder vorderen en zo doorgaan. Veel meer moesten ze niet meer doen, meer dan dat. En ze moesten misschien zelf verdedigen tegen de vijand, als de vijand op hulle afkomen in de woestijn. Maar dit was survival. De manna was genoeg voor elke dag, maar hij mocht niet overvloed pakken, want dan rot het. Dan zullen we voor de volgende dag of meer pakken. Dat was gewoon survival mode. Maar toen we overstappen, toen is daar een hele nieuwe wereld wat voor hen opengaan. Hulle moest die stappen zetten in geloof. My eyes fixed on Jesus. Op het ark moesten de ogen gericht zijn en hulle is door de Jordaan gegaan, hulle is aan de andere kant gekomen. Nu moesten hulle grondgebied gaan innemen. Hulle moesten de identiteit kennen wie zij zijn in Christus. Nu zijn hulle de vijand. Anderen gaan hulle aanvallen. Nu moeten hulle gaan in de plaats gaan innemen. Die vijand verslagen door een woord van een getuigenis, door Gods woord, door het bloed van het lam, in de grondgebied gaan innemen en dan moesten ze nog ploegen, hulle moest zaaien, want daar komen oogst. Het is een vruchtbare, onthoud, Canaan was een vruchtbare land. De beloofde land was vruchtbare grond. Maar hulle moest werken, hulle moest iets doen, dit heeft hulle iets gekost. Hulle moest het land omdelven, hulle moest zaaien en dan komt de oogst een overvloed. Hulle kende ook geen overvloed tot op dat moment. Overvloed. God begint hulle te zegenen. Maar hulle de deel gehad wat hulle moest doen. Nou wat houdt het in voor ons vandaag? Wij spreken van de nieuwe. Wij moeten niet zo ver gaan zoeken.
Heel eerstens wil ek sê, God het ons 'n opdrag gegee as kindere van God. Wat was ons opdrag? Ga dan heen en maak disipelen. God se koninkryk. Hy sê, onze Vader sê, laat u koninkryk komen, laat u wil geskied. En de hemel so ook op de aarde. Hoe gaan het op de aarde komen? Door ons. Wij moet dit gaan doen. En ik heb uit nieuwsgierigheid gaan kijken. Ik bij België, de percentage, gegroeid als echte christenen. En ik kon eigenlijk niet veel vinden. Want daar stond op een stadium, de regering wilde het niet zo openlijk dat mensen dit uiten. Dus het wordt niet zo, het is heel moeilijk om op dit moment te zien hoeveel echte christenen hier in België zijn. En dat vond ik jammer, want ja, die percentage wat ik zag was iets dus 1%. Ik zeg, ja, maar 30 jaar geleden toen wij hier aankwamen was het 1%. Dat is niks gebeurd. Schandalig. Als het zo is. Wij hebben België gekregen, mensen, onder andere als grondgebied. Wat doen wij daarmee? Wij zijn verondersteld om Gods heerlijkheid zo te brengen waar wij zijn in elke area van ons leven, in de media, in waar je werkt, in de business world, bij de kinderen, bij de jeugd. Elke opzicht moeten wij het licht brengen, dat wij de duisternis kan wegduwen met Gods heerlijkheid wat in ons is en wij het grondgebied gaan innemen. Dat is gewoon, als ik nou spreek van België, Jezus is gezaaid als zaad. Zielen is de oogst. De koninkrijk van God bestaat uit zielen. Uit mensen. Als wij zeggen dat wij gaan de beloofde land, ik geloof Godse beloofde land is ons. Wij zijn Godse beloofde land. Wij zijn zijn volk. Wij zijn zijn kinderen. Wij moeten gaan. Dat rivier oversteken. Nou, wat is nieuw daaraan? Wij horen het al jaren. De nieuw is, jij moet het gaan doen. De nieuw is, heb jij al een ziel naar de Heer geleid? Heb jij al, ik wil hier de tekst lezen, want ik denk, dat is ook iets wat, Johannes 14 vers 12. Luister goed, wie op mij vertrouwt, zal dezelfde dingen doen als ik, dit is Jezus, zelfs nog groter. Want ik ga naar de Vader. Wie kan mij vertellen wat heeft Jezus gedaan? Allee, wat heeft Jezus gedaan toen hij op aarde was? Zeg het eens. Door de opgewekt. Wat heeft hij nog gedaan? Liefde gegeven. Genezing gegeven. Wie? Wat nog? Liefde gegeven. Liefde gegeven. Wat heeft Jezus nog gedaan? Allee. Demonen uitgedreven. Wat heeft hij nog gedaan? Hij stierf voor onze redding. Hij heeft ons gered. Discipelen gemaakt. Onderwezen. Hij heeft onderwijs gegeven. Nou, deze tekst zegt, wij, dus u, zal dezelfde dingen doen dan Jezus, en groter. Ik heb nog geen doden opgewekt. Ik heb wel mensen naar de Heer geleid en ik heb al voor ziekes gebeden. Maar nog niet bijvoorbeeld de Heer heeft heel veel ziekes genezen. Hè? Lammes,
kon weer lopen, dowes kon horen, blindes kon sien, kreupeles kon lopen. Hy het melaatse genees, hy het hulle heel gemaakt. Hy het wondere gedaan. En God zegt, jij kan het doen. En nog groter. Wij het nog niet gestart met jij kan het doen. Of zo'n beetje. Dus misschien is jou nieuw. Dit jaar. Hier heb ik nog niet voor een zieke gebeden wat in een rolstoel zit. U zegt in uw woord. Als ik mijn hand op de zieke legge, zal die genezen. Het is God wat geneest, niet jij. Jij moet gehoorzamen. Misschien is dit jouw nieuw voor dit jaar. Want wat vereist de nieuw? Een vertrouwen in God. Hij doet het. Niet jij. Jij moet gewoon overstappen en dit gaan doen. Jij moet gewoon jouw grondgebied in bezit gaan nemen. Want God geeft dit als een belofte. Wij kan al die dingen doen. Hij heeft ons alles voorzien wat wij nodig hebben. Alle geestelijke gaven heeft hij jou gegeven om die overwinningen te behalen. Om dat grondgebied in te nemen. Misschien is het nieuw vanmorgen iets wat jij, voor mij is het die koffiebar hier. Als we die koffiehuis hier moeten starten, is voor mij een heel nieuwe wereld. Ik heb geen cooking clue hoe mijn business te doen. Ik heb geen cooking clue hoe om dit te doen. Maar God heeft gezegd, we gaan een koffiehuis. Ik bibber als ik daaraan denk. Ik wil het heel goed doen voor de Heer. Want gisteren cursus gehad voor uitmuntendheid. Maar het kan een methode zijn, een nieuwe methode, een nieuwe strategie om mensen binnen te brengen. Dus wij moeten ons denken in de nieuw gaan veranderen. Het is niet net een kadertje van zondagmorgen in de kerk. God wil verschillende methoden gebruiken om zijn koninkrijk uit te breiden. Maar wij moeten ons denken gaan vernieuwen. In de woestijn had hulle maar beperkte dingen. Maar hier is ineens een nieuwe wereld voor hulle opengegaan. Hulle wist niet, wauw, waarheen, hoe, ontdekken. Gaan op ontdekking uit. En dit is wat de Heer wil in de nieuwe. Verwacht iedere dag iets nieuws, iets anders. Ik moest denken aan de week aan getuigenissen. Kijk, getuigenissen is fantastisch. Ik hou daarvan om getuigenissen te lezen, om mensen zijn getuigenissen te horen. Maar getuigenis is deel van je identiteit. Maar het is niet je toekomst. Wat ik daardoor wil zeggen, als jij de nieuwe binnengaat, is daar nieuwe getuigenissen. God wil nieuwe dingen gaan doen voor jou. Hoe is jij in het verleden? Hoe heb jij getuigenis gekregen? Door vertrouwen in God te stellen. Door te geloven. Door je ogen op hem te richten. En nu wil hij het weer, in de nieuwe, dat je dagelijks jouw vertrouwen in hem stellen, bij hem gaan horen, wat wil u vandaag? Dit is de dag tot dag overgave, dit is de dag tot dag luisteren, gehoorzaam zijn, om met hem te bewegen, want het is de Heilige Geest wat in deze tijd jou gaat drijven. Dit is jouw motor in de nieuwe. Dit is een relatie. Dit is een nauwe verbintenis met God om meer te wandelen en meer te werken. Ik ga iets verklappen. Wil je gisteren iets verklappen? Mag ik het zeggen van jouw droom? Wil je het droom? Hij wil gemeentes stichten. Nog gemeentes. Ja? Want de woord van God zegt, er is een grote oogst wat binnenkomen.
En hier is het niet zo groot. Maar wij kan zustersgemeentes hebben. Op verschillende plaatsen. En wij kan samen God gaan verheerlijken. In gemeentes planten in België. Daar is nog heel veel plaats in België. Waar gemeentes kan ontstaan. De nieuw is misschien dat jij een Caleb of een Joshua is, waar God je wil voorbereiden om je klaar te maken wanneer de oogst daar is, dat je kan gaan en zeggen, hier ben ik, hier ben ik, hier ben ik, hier ben ik. Heer, wat wil u dat ik ga doen? Wij willen, ons gemeentese taak is om mensen tot volwassenheid te brengen. Om discipels te maken en mensen tot volwassenheid te brengen. En als je volwassen is, ga plant de gemeente. Als je volwassen is, ga en doen wat God jou vraagt om te doen. Ga en maak discipelen. Ik geloof dat God bezig is om dit jaar de nieuwe in ons gemeente op te wekken. En ons gedagtes, ons hele denkwijze moet gaan veranderen. Om de nieuwe te kan omarmen. Want God wil het anders gaan doen. God wil dat jij en ik meer werken met zijn geest. Meer gaan draaien met wat hij wil. Niet wat ik wil. God wil ons, als jij in de nieuwe is, hulle dieet is veranderd. Er was niet meer manna wat uit de hemel vallen. Hulle moest gaan saaien en oogsten en fruit kon hulle eten en hulle kon al die overvloed van het land kon hulle van genieten. Wij moeten die vaste voedsel van Gods woord gaan innemen. Wij kan niet meer dat ons identiteit een probleem veroorzaken. Nu, ik ga iets bekennen vandaag. Ik heb in de week met iemand een gesprek gehad. En ik moest ontdekken, u weet, terwijl je praat kan je soms achterkomen van oei, wat zeg ik nu allemaal? Vooral als ons vrouwen veel babbelen, dan kan wij nogal veel kwijtraken. En soms is het nonsens. Nu, ik heb in de week met iemand een gesprek gehad. En jullie weten diegene wat hier was. Vorig jaar is daar op een tijd heel veel mensen achter elkaar weggegaan. En mijn hart was kapot. Kijk, ik was echt stuk. Dat was voor mij een heel moeilijke tijd. Ik kon niet begrijpen waarom. Mensen kwamen hier binnen stukkend, gebroken. En jij bouwde op en hulle straalde. En hulle drop jou zoals een zak patats. Als ze nog mooi weggaan, is ik heel blij met hun. Maar als ze op een lelijke manier weggaan, dat doet pijn. En vorig jaar worstelde ik met dat. En ik had echt de periode gehad waar ik zeg, Heer, dit hoeft voor mij niet meer. Wij moeten al deze mensen, wij zetten ons alles in. Om mensen tot wasdom te brengen. En dan laten we ons gewoon vallen. Dit zou zo heerlijk zijn om soms mensen te gaan uitsturen. Of als ze gaan zegenen. Dat is de manier. Maar het gebeurde toen anders. En ik worstelde met dat. En ik zeg aan de Heer, ik zeg oké, ik zie een paar gemeentes rondom ons in die omgeving. Ik ga die namen noemen. Die blijft groeien. Die het 100, die het 200. Die is al, wauw, Heer, wat doe ik verkeerd? En je gaat altijd jezelf onderzoeken. Zeg, Heer, wat doen wij verkeerd? Wat moeten wij nog doen? Wij geven ons leven. Wij weten niet wat om nog te doen. En ik kon die antwoorden krijgen. Ik was gefrustreerd. En ik was hartzeer. En ik moest maar doorworstelen. Niet weer bij de Heer komen en zeggen, Heer, ik zal u dienen. Ik zal u gehoorzamen, al betekent het dat ons klein blijven, maakt mij niet meer uit. Ik wil u gewoon dienen. Want wat gaat de Heer aan het einde van de dag vragen? Heb jij gedaan wat ik jou gevraagd heb? En daar wil ik eerlijk zeggen, ja Heer.
Dan gaan dit nie om getalle of enige iets. Maar ek het daarmee geworstel. En ek sê in die week aan Adassa, hulle was hier op besoek en ek sê aan Adassa, ek sê ja, ek heb 'n vraag van die Heer gehad waar ek vroeg, Heer, heb jy ook meer vir ons? Ja? En ek heb tot die conclusie gekomen, miskien heb hy nie meer vir ons, miskien is dit wat het is, en wij moeten gewoon mensen tot volwassenheid brengen, en ja, als ze weggaan, dan gaan ze dan maar weg, liefst met een mooie gezindheid, en mooi, maar oké, dan is dit ons, ik weet dus ons roepen, om mensen wel van onderuit te brengen, en hulle echt op te voeden tot wasdom toe. Dit is ons roepen. Ik zeg, ik zou het anders willen zien, maar als dit dan is, dan oké, dan is het zeker zo. Dan heeft de Heer misschien op dat gebied niet meer van ons. En zij is weg en is vertrokken en de Heer sprak mij aan. En de Heer vraagt mij deze vraag. Hij zegt, wie ben ik? God, wie ben hij? Wat is zijn karakter? En ik begin op te noemen en ik zeg, Heer, u is voorziener. U is de Alpha en de Omega, het begin en het einde. U is geneesheer. Heer, u is El Shaddai, the God of plenty. En toen ik dat uitsprak, spreekt God mij aan. En hij zegt, in hem, hij is meer dan genoeg. He is the God of plenty. Waarom zal hij dan voor een ander meer geven als voor jou? En God sprak mij aan en hij zegt, ik heb meer voor jou. En ik wil vanmorgen aan jou zeggen, wees niet tevreden met wat jij nu hebt in de God. Want daar is altijd meer. Daar is altijd meer. Hij kan niet tegen zijn eigen karakter. He is more than enough. He is El Shaddai, the God of plenty, de God van overvloed. En dat in mij, dat was alsof daar een hele, hier van binnen gebeurde iets. En ik besef, ja, de Heer heeft meer voor ons. God heeft meer voor jou. In de woestijn was de mensen tevreden met de manna. Want het was gewoon genoeg voor vandaag. Maar in de beloofde land. Mensen, wij zijn in de beloofde land. Wij zijn op weg. In de beloofde land is daar overvloed. Is daar meer dan genoeg. En is daar een honger naar gerechtigheid. Is daar een honger naar meer van wat God wil. Om alles in bezit te nemen wat hij voor jou hebt. Weerstaan de duivel waar hij wil roven en stelen van jou. In de week bij de huiskring was wij met Rina, had wij iets gedeeld. In de huiskring was 2 jaar terug. Jullie kan onthouden dat Rina uitgekomen voor gebed, want ze wil heel graag de Bijbelschool bijwonen. En ze zegt, maar met mijn verstand kan ik niet, op school kon ik niet studeren, ik kan niet onthouden. En wij bad voor haar, en God doet de wonder. En zij was van die eerste moment, de eerste persoon wat haar huiswerk inbrengt. En ze is 2 jaar bijna gedaan. Waarom? Omdat zij die stap zet en zegt, maar met mijn God kan ik het. Het is tijd dat wij onze identiteit gaan pakken en weier wat die duivel van ons roven en stelen. Want die duivel heeft van mij geroven en gesteel. Toen hij zegt van, maar jij is niet goed genoeg. God heeft niet meer voor jou. Het is een leugen van Satan. En wij moeten stoppen om de leugens te gaan geloven. Want hij komt slinks naar binnen. Om jou te roven van jouw potentieel. Wat God voor jou gepland heeft. Het is tijd dat wij gaan staan op onze identiteit in Christus. Wie ben jij? Ik ben de koningsdochter van het koninkrijk van God. Ik behoor aan hem. En als hij zegt, ik kan alles, dan kan ik alles. Als hij
om dinge te doen. Jy is tot alles in staat. Deur Christus wat jou die krag gee, dan kan jy dit doen. Dan is dit tyd om die rivier oor te steek vanmorgen. En te sê, Heer, tot hiertoe. Nu neem ek grondgebied in besit. Ek weet nie wat jou nieuw is vanmorgen. Miskien is het gewoon dat die Heer sê, man, dit wat jy al jare probeer, werk nie meer. Stop! Dit is 'n nieuwe dag. Durf! Joshua en Caleb, die Here het aan hen gesê, maar durf en moed. Wees kragtig, durf en moed. Ek gaan met jou mee. Die teks moet ek even lees. Joshua 1 vers 9. Wees moedig en sterk. Ban angst en twyfel uit je hart. Onthou dat ek, de Heere uw God, of u overal sal helpen. En 'n ander vertaling sê hy, ek ben met je, waar jy ook al gaat. Durf en moed. Dit gaan jou bibberende knieën kosten. Jy gaan soms voelen, maar Heer, dit kan ek nie. Wat jy nu vragen, dis onbekend terrein vir my. Die Heer het jou gawes en talente gegeven, maar stop om jou gawes en talente op dit te gaan rusten, of ja, daarop te steunen. God wil jou talente en gawes gebruiken, maar hy wil dat jy op hem gaan vertrouwen. Daarom gaan dit soms ongemakkelijk zijn in de nieuwe. Dit gaan een territorium worden waar jy voel van, wow, dit is groter dan ik zelf. Heer, hoe moet ik dat? Dit is goed, want jy moet op hem gaan vertrouwen. Jy moet hem jou anker maken. In de nieuwe is hy de enigste waar jy jou ogen moet oprichten. Niet op jouzelf, niet op jouw gaves, niet op jouw talenten, niet op enig iets anders, niet op mensen, niet op omstandigheden. Op hem. Sy gees sal jou lei, dat jy jou grondgebied kan inneem. Miskien is dit 'n gedagtegang wat moet veranderen. Miskien is dit 'n houding wat moet veranderen. Die Heer sal jou aanspreken en vir jou zeggen, wat wil hy hê dat hierdie jaar moet verander? Om die nieuwe binnen te gaan. Want God het vir elkeen van ons iets meer. Stop om tevrede te zijn met gewoon de media, middel, doe maar lewetje. Wij zijn koningskinders. God heeft meer en hy wil jou een hoger niveau brengen. Maar het gaan van jou iets kosten. Het gaan van jou kosten om die eerste tree te geven en het gaan van jou kosten om sy stem dagelijks te horen en te zeggen, goed Heer, wat nu, wat nu, wat nu? Want hy wil jou leren. Want hy sien die hele verhaal. Hy ken dat die einde gaan beter zijn dan het begin. Het gaan groter zijn dan het begin. En daarmee wil ik jullie bemoedigen. Daar is zoveel wat ik nog kan zeggen. Er is nog één ding wat ik ervaren dat God wil dat wij moeten overbruggen. Wat wij vandaag moeten overstappen. En dit is teleurstellingen of schaamte. Jij is misschien teleurgesteld. Ik heb het al vele malen meegemaakt. En teleurstellingen is een van de grootste tactieken wat de duivel gebruiken om jou te roven van jouw potentiaal of van jouw beloofde land. En als jij teleurstelling meegemaakt hebt, wil ik vragen dat jij dit vanmorgen aan Jezus' voeten gaat leggen. En zeg, Heer, u weet het. Maar ik geef het aan u. Dat het jou niet zal roven van jouw potentiaal. Willie vertelde gisteren, toen hij 8 jaar was hij bezig om atletiek. Hij was een atleet.
en hy het aan 'n wedstryd deelgenome en in Suid-Afrika is dit grindweg, hè, so en hulle moes die startskort is gegee en hy gleed uit en hy kom laaste en dit was vir hom so 'n teleurstelling, maar hy wist in sy binneste ek kan beter, ek kon dat meer en hy durfde niet meer tot 12 jaar. Toe besluit hy, dit is my laaste jaar op de lager, dus ek gaan dit nog 'n keer doen. Gaan dit nog 'n keer proberen. En daar win hy al die wedstryde en almal was verbaas, maar waar was jy al die jare? Teleurstelling heeft dit om tegengehouden, om dit te bereiken wat God voor hem had. Wat hy toen kon bereiken op sy skoolloopbaan. Moenie laat die teleurstelling jou weerhouden om te doen wat God wil dat jy gaan doen. Wij maken allemaal fouten. Wij begaan allemaal fouten. Daar is dingen wat gebeuren, wat wij niet altijd, in hand heeft. Maar leg het af, geef het aan de Heer. Moet niet aan die duivel van jou roven. Om jouw beloofde land, om jouw potentiaal. Ik geloof met mijn hele hart waar ik hier sta vandaag. Die Heer wil hierdie jaar mensen op een niveau brengen dat jij je potentiaal kan uitleven. Te veel mensen leggen op de begraafplaats wat nooit hun potentiaal bereiken. God heeft meer voor jou. Misschien is daar een lied wat brandt in jouw hart om geschreven te worden. Misschien is daar een gedicht. Misschien is daar een kunstwerk. Misschien is daar iets wat je moet maken, creëren. Maar misschien is daar een nieuw business. Wat ook al. Daar brandt iets in jouw hart wat God daar geplaatst heeft. Moet niet dat vrees jou tegenhouden. Of teleurstelling. Ga daarvoor, want God wil jou gebruiken. Moet niet schuilen achter al die dingen waar die duivel voor jou voorschotelt. Mensen, als daar mensen is waar die minste, Paulus zegt, ik is de minste van de discipelen. En kijk hoe groot werk het heeft voor God gedaan. Ik weet 100% veel van ons. Als ik aan u vraag, dan gaan heel veel zeggen, maar ik is het niet waard of ik voel me niet waard. Het is niet waar naar God kijkt. Hij kijkt naar jouw hart. Is jij gewillig? Wil jij? Ik zal met jou meegaan. Ik zal jou bekwaam maken. Ik zal met jou die weg bewandelen. Jij hoeft niet te sturen op al die andere dingen. En de Bijbel is vol van verhalen van de mensen waar het niet kon. Hij die zwakste, die minste, gebruik. U bent een goede gezelschap. Omdat hij zegt, kan ik dat. Dit is zijn werk, niet mijne. Hij vraagt jou gewoon, wil jij? Hij vraagt gewoon gewilligheid. En die prijs. Jij gaat de prijs betalen. Ik ga niet doekjes omdraaien. Daar gaan reuzen op je pad komen. Daar gaan de gevecht zijn. Wij leven nou eenmaal in deze wereld. Dit gaat een gevecht kosten. Maar wij kennen de uiteinde. Wij zijn meer dan overwinnaars. Amen. Wij hebben reeds overwonnen. Want hij heeft de overwinning behaald. Wij moeten gewoon dat stap gaan zetten. En lekker bold zijn en zeggen, wow. In Jezus' naam nemen wij dit in bezit. Want hij heeft de overwinning behaald. Dus wij moeten dat grondgebied gaan innemen. Wat God jou wil geven. In schaamte, geef het af. Het is niet van God. Schaamte is niet van God. Weiger dat die duivel jou tegenhoudt langer met schaamte. Want de tactieken wat hij gebruikt, God heeft een strijdplan. En één ding van ons strijd creëert in deze tijd. Want daar gaan zeker, ik geloof, wij gaan moeilijker tijden binnen. Maar strijd creëert is, fix your eyes on Jesus. Hou jouw ogen
daar doorheen lei. Hy sal jou deur alles heen lei. Hou jou oë gerig op hom. En ek wil vanmorgen dat jullie, daar is al veel wat ek kan zeggen, maar ek wil vanmorgen vragen, dat as jy vanmorgen in jou hart, jou grondgebied wil inneem dit jaar, wil ek vraag dat jy profeties vanmorgen. Maar jy doen het alleen as jy het ergens meen met God. Niemand gaan jou veroordeel as jy het nie doen. Maar ek wil dat jy vanmorgen in jou hart gaan ondersoeken. Heer, wil ek, vraag jouself af, wil ek hierdie jaar, my grondgebied wat God my wys, wat hy my toon, wil ek dit gaan inneem? Wil ek dit nieuw omarmen? Dan vraag ek dat jy reg staan vanmorgen. En wij gaan een stap in geloof zetten. En wij gaan dit overbruggen vanmorgen. Wij gaan dat rivier oversteken. En wij gaan zeggen, ja Heer, doe maar met ons dit jaar. Dus als u met mij mee wil staan vanmorgen, vraag ik jou, doe het, maar doe het voor de Heer. Doe het met oprechtheid voor God vanmorgen. En jij gaat vanmorgen en jij maak ruimte rondom jou of als je ruimte nodig hebt om een stap te zetten, al moet je draaien of je moet wat ook al, dat je die stap kan zetten. Een groot stap. Want het gaat van ons iets kosten, dit jaar. Maar als jij vanmorgen over God zegt, ja Heere, ik wil mijn grondgebied, wat u mij beloofd hebt, alle beloftes wat u aan ons gegeven hebt, wil wij in bezit gaan nemen. Heere, wij willen vanmorgen dan verklaren, wij zetten die stap in geloof. Zet de stap vorentoe, in geloof vanmorgen. En zeg, ja Heere, wij nemen grondgebied in vanmorgen. Heere, wij verklaren u als Heer van ons levens. Wij verklaren vanmorgen, Heere, wij nemen vanmorgen bezit van dit wat u aan ons beloofd hebt. Heere, en wij zeggen ja en amen voor dit. Heere, wij danken u voor elke belofte. Heere, wij danken u dat wij dit ook kan toe-eigenen. Heere, dank u dat u ons sterker maakt in onze identiteit in u. Dat wij zal staan vanmorgen, Vader. Oh, halleluja, begin te bidden. Dank de Heer vanmorgen. Oh, Heere, wij danken u vanmorgen. Halleluja, u alle eer, Heere. Dank u voor de nieuwe wat gaan komen. Ook in dit gemeente. De nieuwe wat gaan komen, Vader. Wij danken u voor de nieuwe. Oh, halleluja. Oh, wek dit op in ons harten. Heere, wek dromen op. Wek ideeën op. Heere, wijs aan ons. Heere, als er gedachten is wat ons vanmorgen moet overwinnen. Heere, dan nemen wij weer grondgebied in en zeg, oh, door uw woord, Heere, vernieuw ons gedachten. Oh, u vernieuw ons gedachten vanmorgen. Heere, dank u dat u ons harten, Heere, u kent ons harten vanmorgen. Als er een weg is, Heere, bij ons, wat niet juist is. Oh, Heere, dan geef wij het aan u. Oh, wij geven u alle eer vanmorgen als gemeente. Heere, ga met ons op weg vanmorgen. U ziet elke hart, Heere. En ik bid, Heere, dank je Heilige Geest, dat u elkeen helpt. Dat u elkeen bij de hand neemt. En dat u elkeen toont de weg dat u moet gaan. Heere, dat u duidelijk zal leiden. Dat u duidelijk zal wijzen. Heere, dat u duidelijk dat u de weg baant. Heere, werd gezongen. U heeft reeds de weg gebaan. Wij kan gewoon wandelen in dit wat u voor ons beplant hebt. Heere, u heeft reeds de goede werken beplant voor ons. Wij moeten gewoon daarin wandelen. Heere, en ik dank u dat u het voor ons openbaren en duidelijk maken. Steek die vuur aan, Heere, door uw Heilige Geest. Heere, dat wij op weg zal gaan en de nieuwe in bezit zal nemen. In Jezus' naam. We geven u alle eer vanmorgen, Heere. Alle lof en aanbidden komt u toe. Heere, en als er een strijd is wat wij moeten strijden, dank u dat u ons kracht geeft. De durf en de moed om op te staan. Wij zijn meer dan overwinnaars in Christus Jezus. En wij danken u daarvoor. In Jezus' naam. Amen.